Reitse Ketelappe begon zijn politieke werk bij het CDA, maar doordat die partij hem in 1993 leeg op de list zette, begon Ketelappe zijn eigen partij, Gemeentebelangen. Die partij waard voortdurend de größte en Ketelappe waard fractievoorzitter, een functie die er rond de dag op heel eigen wijze invulde. Hij joeg wel zijn eigen toon aan uw vergaderingen. Wat dat betreft kun je ik wel zeggen, hij is echt in het harnas verstaan, want hij weer tot het laatste moment weer bij de zaken belutsen. In de gemeente wie Ketelappe scherp, goed informeerd, maar net altijd lieke diplomatiek. In Ljouterdeel koe elke nie een Ketelapper en Ketelapper koe elke nie. Ketelapper wie kwad zijn een kleurrijk en markant rietslid. Het is een unieke persoonlijkheid, een gedreven persoonlijkheid met zijn eigen karaktereigenschappen. En die zijn uniek in deze tijd, in deze wereld. Ik zie hem de laatste tijd regelmatig aan de telefoon. Nou, dat waren altijd meer dan een jaar uren en hij tocht overal in oernij en hij wie overal bij. Dus ik denk dat wij een heel bijzonder raadslid verlenen. De laatste tijd ziet het gemeentebelangen in de oppositie en wie je Ketelappe tegen kritisch over de gang van zaken. Zo kritisch dat er uit protest bij geerkomsten voortbleun. Een oor wie misschien opstapt als rietslid. Reitse Ketelappe prakkeseerde er net oor, want politiek wie zijn lust en zijn leven. Reitse Ketelappe wordt nou sneun in beslettene route te half bracht.